Zijn we wakker? Ik ga net zo lang slepen, maar het is heel veel slagje. Dit wordt de 30ste keer op de transportfiets. De 30ste keer? Ja, zo'n 30ste keer ga ik hem uitfietsen. Ik dacht vanmorgen moet op tijd eruit, dan sta ik een keer vooraan. En helemaal na zo'n training, dus ik ben er klaar voor. Dat was hem! Ik ga hem 4 keer jetten die en dat weer pas na mijn 65ste ermee begonnen om deze rit te maken. Ik heb de hele dag willen. Just om die heen en geniet ervan. En ze helpen me wel in, maar en je krijgt zo'n soort commentaar van de toeschouwers en van de fietsers. En ik plezier toejuichingen, lekker zo zitten. Het mooie Friesland bekend dat en de gezelligheid overal die er aanwezig is. Dus prachtig mooi. Dan hoop ik om een uur of 4 jaar of 6 die het zo'n beetje weer binnen te werden. Silly man.